Mondemet bestaat dit jaar 30 jaar en heeft zich gedurende de afgelopen jaren verder gespecialiseerd in het verwerken van polyvinylalcohol. Polyvinylalcohol is een granulaat die wij chemisch verwerken tot een driedimensionaal poreuze structuur. We hebben diverse productgroepen, waaronder een productgroep voor orthopedische toepassing, spalkmateriaal. We hebben ook wondcompressen. Wij produceren ook diverse incontinentieproducten. Het materiaal op zich heeft heel veel eigenschappen. Het kan zowel hydrofoob, hydrofiel gemaakt worden. Het kan naar technische toepassing, kan het chemisch resistent gemaakt worden. Het kan ingezet worden in filtertechnieken en zo. Puur naar medisch komt eigenlijk het verhaal naar voren dat het goed aanvaard wordt door het menselijk lichaam. En dat het vooral ook de absorberende eigenschappen die in veel van die toepassingen die ik daarnet heb opgesomd belangrijk zijn. Onze omzet wordt eigenlijk hoofdzakelijk in het buitenland gerealiseerd. 99% is volledig buitenland, dus een klein procent is België. Van die 99% mogen we eigenlijk ervan uitgaan dat 80% de Europese markt vertegenwoordigt en een klein 10% eigenlijk buiten Europa. We hebben ons de laatste jaren goed voorbereid om de verdere ontwikkelingen op de Europese markt af te ronden en dan zo snel mogelijk buiten Europa onze producten ook kenbaar te maken.